Vandaag, in deze review, gaan we het vandaag hebben over de Denver smartwatch. Is deze Bluetooth smartwatch met zijn 50 euro de goedkoopste en de beste? Dat gaan jullie zien in deze video. Hey hallo beste mensen, Bram hier met vandaag weer een nieuwe review. Namelijk de Denver Bluetooth Smartwatch 171. Deze smartwatch is echt een hele goeie. Ik was eens op een website aan het kijken naar een goede smartwatch die goedkoop is, maar toch wel kwaliteit in zich heeft. En dat heeft deze smartwatch al zeker. Denver is niet zo'n populair merk rond smartwatch, maar is wel een populair elektronica. Maar hij is wel een top smartwatch, vind ik persoonlijk. Natuurlijk, wat wordt er automatisch meegeleverd met de doos, is sowieso een handleiding, maar ook een USB-oplaadkabel. Maar, ik heb gehoord van vele Amerikanen dat deze oplader super bad is. Maar eigenlijk heb ik er nog niks van gemerkt. Eigenlijk, deze smartwatch, ik zal even de oplader eens laten tonen. Zo ziet de oplader eruit. Dat is eigenlijk zo'n ronde chip met zo van die pinnetjes. En een USB-tje voor het op te laden via een computer of een stekker of eender wat eigenlijk. Waar je het ook wilt opladen. Natuurlijk wat ik ook op zich leuk vind, is dat het een Bluetooth smartwatch is. In de plaats van wifi. Want eigenlijk, wifi smartwatches zijn ook goed van kwaliteit, maar die zijn meestal duurder opgelegd. En daardoor vond ik daar mijn kwaliteit nog niet in. En ik vond dat dus nog niet handig om te kopen en zo. En ja, daarmee heb ik dus nog niet gekocht. Niet aangeschaft een wifi smartwatch. Maar deze werkt als de beste. Ik vind hem toch. Natuurlijk, beste mensen, hij heeft ook een horlogekast. Gelijk Samsung en de Huawei smartwatches. Dat is ook wel een feit. Want namelijk de horlogekast is namelijk rond. Maar, ik dacht eerst dat die rond was. Maar eigenlijk is die vierkantig. Het beeld is vierkantig, maar de horlogekast is wel rond. Maar ik vind hem op zich, qua van design, vind ik hem toch nog mooi. Eigenlijk wel. Ik vind hem qua design nog eigenlijk mooi. En dat voor 50 euro? Zot. Echt waar. Natuurlijk, wat is er zo tof aan deze smartwatch? We gaan eens even kijken wat voor functies hij allemaal heeft. Hij kan je stappen tellen, wat op zich heel nice is. Natuurlijk, ik heb nu ongeveer 108 stappen gezet. Hij meet je slaap. Hij meet je hartslag. Hij heeft dan ook een heel goed trainingsschema. Wat kun je zo allemaal trainen? Je kunt je lopen trainen. Je kunt rennen trainen. Je kunt fietsen trainen. Je kunt springen trainen. Badminton, basketbal en voetbal. Dit zijn allemaal sporten die ik op zich mij heel veel aanspreken. Ik vind het natuurlijk leuk aan deze horloge dat hij onder voetbal voorziet. Want mijn favoriete sport, jullie weten het ondertussen al, is voetbal. Want ik ben een voetballer. Ik vind daar mijn kwaliteit wel in eigenlijk, in voetbal. En daardoor wil ik ook een beetje zien wat het trainingsschema mij allemaal biedt. Natuurlijk heb ik het trainingsschema nog niet uitgeprobeerd, maar ik wil wel toch nog eens het uitproberen. Maar ik vind hem toch sowieso al goed werken. Dus eigenlijk vind ik het op zich wel nice. Hij meet ook je bloeddruk, maar ook je zuurstof. Hij kan het weer laten zien, maar ook je berichten. Inderdaad, beste mensen. Je berichten. Hij kan van alle berichten
laten zien. Zoals bijvoorbeeld WhatsApp, Instagram, Facebook, je telefoongesprekken. Herkent die automatisch. En herkent ook automatisch je sms'en. En ook nog overige dingen. Zoals bijvoorbeeld, ik heb eens bijvoorbeeld mijn overgaan staan. En herkent automatisch mijn Spotify-nummers. Dus dat is eigenlijk wel nice. Echt waar. Hij kent mijn Spotify-nummers. Hij heeft ook een camera. Waardoor dat hij een camerabediening van de smartphone. Natuurlijk, hij kan alleen maar via camera bediend worden. En hij beschikt over een zelfstandige muziekspeler. Dus beste mensen, als je liever niet sleurt met Spotify of eender wat, kun je een automatische muziekspeler aanschaffen. Allee, of elke muziekspeler. Een muziekspeler heeft deze smartwatch wel zeker. En dat vind ik ook heel nice. En natuurlijk bij de meer kun je ook nog allerlei andere dingen aanpassen. Zoals je wijzerplaat. Zo je klok, je kunt je stopwatch meten, je kunt ook je geluid dempen. En dan heb je ook nog restart, uitschakelen en helderheid. Dit zijn allemaal wat de smartwatch inzicht heeft. Maar we gaan nu ook nog eens mijn smartphone erbij halen als ik die even vind. Ah, daar. Want de app is ook serieus. Ik vind hem toch alleszins goed werken, die app. Natuurlijk, hier staat dus dat hij mijn stappen vandaag heeft gecontroleerd. Maar ook mijn slaap van gisteren, van deze morgen. En ook mijn fulltime hartslag, maar ook hartslag zelf. En ook nog andere dingen. En dat vind ik ook heel nice. Je ziet ook via je smartphone je schema hoeveel je hebt gedaan. Hoeveel kilometers je hebt gestapt, hoeveel calorieën dat je hebt verbrand. En dat is automatisch nice. Hij toont ook de batterijstatus van je smartwatch. Wat ook heel handig is op de smartphone. Want natuurlijk, zelf heeft hij eigenlijk geen batterijstatus te zien op zijn scherm. Maar eigenlijk kun je het gewoon via de smartphone wel zien. Maar eigenlijk zou ik het ook nog eens op de horloge willen zien. Maar eigenlijk dat is voor misschien voor de volgende Denver smartwatch. Maar eigenlijk zoals je kunt door heel wat instellingen prutsen eigenlijk. Door bijvoorbeeld het aantal stappen dat je dagelijks wil behalen. Of eender wat eigenlijk. En dat vind ik toch wel nice. Echt nice. Eigenlijk, beste mensen, ik vind het een zeer leuke smartwatch. Ook al is hij met zijn €50 toch nog niet echt de beste, maar is wel voor de beginnelingen de beste. Dus beste mensen, als je goed kijkt, deze smartwatch is echt ziek goed. En daar vind ik eigenlijk verder niks meer over te zeggen. Dus beste mensen, vond je deze video nou leuk? Drum dat blauwe duimpje omhoog. Abonneer op mijn YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En ik zie jullie tot in de volgende video's. Doei beste mensen!